Ares die het sneurt zonder de blesseerde Valentijn Liedmeijer, maar er zit voor Roerde Tisserman, Tjo de Paula, weer waarom is. Ik ben nog niet helemaal terug. Ik voel dat hij nog beter kan. En, ik ben conditioneel nog niet helemaal 100%. Soms moet ik gewoon wissel vragen, omdat conditioneel dan is gewoon echt even te zwaar voor me. Maar als ik 100% ben, dan doen we nog beter. Het zou weer een spannende jongeren tussen Ares in Nijmegen. Op 13 oktober stieren bij de ploegen Ekvarrelkoroer en doen Nijmegen nooit verlenging met 100 fjouwer. Dit is de 18-16 in het vadio van Ares via David Michaels. Maar er is een prachtige trijpunter in de maak van Henry Bekkering van Nijmegen. Echt een goede ploegje dat Nijmegen. Dat hier prachtig scoort via Bekkering, 18 jongetje. En dat wie ook de eindstand van het eerste kwart. In het tweede kwart jouwen bij de ploegen elkaar ook net zo volle taal. Hier een mooie break van Ares. Via Holkomp. En die krijgt de bal bij Charles Poels. En die wit hem er prachtig in te gooien. En dat betekent 30-33. Zo rint Ares een beetje achter Nijmegen aan. De ploeg in Nijmegen had hield hij wel de vastsprong. Mist hier Liekwols. En dan kan Ares in de break toch weer wat dichterbij komen. De 34-28 in de maak is van Sam Givens. En ze eindigt het tweede kwart in 29-42. In het derde kwart neemt Nijmegen wat afstand van Ares. Hier mooi balbezit voor de ploeg uit Nijmegen. En is het Thijs Vermeulen die de eindstand van het derde kwart bepaalt op 57-68. Het vierde kwart zou het spannend worden. Ares komt dichterbij. Bij de onval, over de linkerkant, komt de bal uiteindelijk bij Tjo de Paula. En die weet met een prachtige trijpunter de 22-23 op het boer te krijgen. En dan is Ares weer heel dicht bij Nijmegen. Maar de Nijmegenaren komen direct nog werken uit. Dit is Quadzo Ahelegbe die de 22-24 op het boer zet. Heel mooi. En daarmee is het verschil weer draaien. Maar Ares knokt hem op een ijver om in de wedstrijd. Dat vierde kwart, dat weer heel belangrijk, Arone Sneum. Dat is het meestal wel, want daarin vallen de beslissingen in het basketbal. Ares nog achter met 3 punten, 22-24. Maar hier is onder moeilijke omstandigheden de 24-24 in de maak van Gerald Williams. En dan roept Ares dat er meer in zit. En zet het Nijmegen onder druk. Het publiek zit het ek zitten, gaat er nog eens even stevig achter staan in sporthal het Kellediekje. En Ares die weet zelfs op vastsprong te komen in de slotfase van de wedstrijd. Dit is een prachtige trijpunter, zwaar het voor 78-77. Whit Holkomp is de man die hem scoort. En zo pakt Ares de voorsprong in de wedstrijd in Nijmegen in een fase die er daar docht. Het wordt 80-77 via deze onval van Ares. Bal komt bij Gerald Williams en hij maakt de voorsprong op 3 punten. Maar zelfs Nijmegen jouwt het net op. Wit dat de ploeg uit Jout te verslaan is, dat had ze eerder beweest. En hier is het Henry Bekkering die voor de 80-80 zwargt. En dan geven we op naar de absolute slotseconden van de wedstrijd. Wat kan Ares nog bij die 80-80? De vrije bal van Whit Holkomp zwargt van 81-80. En dan moet je er nog een keer onlezen. Het wordt stil in de zeel. En Whit Holkomp docht deze bal goed. Dan is het 82-80. Maar nog 12 seconden op de klok. En dan is er de laatste break van de ploeg uit Nijmegen. En hoe is het mogelijk? Maar nog 4 hele seconden op de klok gaat hij er hier nog in. En dan is het 82-82. En wat de wedstrijd tussen Ares en Nijmegen op een nij verlengd worden. In die verlenging is het hier de ploeg uit Nijmegen die het initiatief naar hem taal loopt. Maar 90-94 via een vrije bal van Quadzo Ahelegbe. De break van Ares smiet helemaal niks op. En dan kan Nijmegen er nog 1 keer uitkomen. En nog een vrije bal. En ook die keer erin. En dat zorgt voor een eindstand van 90-96. Opnieuw wint Nijmegen van Ares in de verlenging. En dat is heel teleurstellend voor de Jouters. Ja, dat is het goede woord. Ja. Kun je mij uitleggen waar die teleurstelling precies zit? Als je 4,5 seconden voor tijd met 2 punten voor staat, dan is er geen verschil tussen de 2 teams. En dan komt het aan op wel of niet maken. En ik had het idee dat we deze wedstrijd konden winnen. En helaas hebben we dat niet gedaan.